Zoals ik al zei, is onze gast al aangeschoten Hilbrand Visser. En Hilbrand is directeur van de vakskolen Dokkum. En dat is een onderdeel van het Dokkinga College. Goedemiddag, Visser. Ja, goedemiddag. Mooi dat ik even komen mocht. Ja, nou, je kwartlien hebben we hem op de vakskolen terouders, voorouders een joene organiseren. En voor alle leerlingen, maar ook voor alle ouders ging het eigenlijk om. Over het thema altijd online. Of jongeren altijd online eigenlijk. Een ouderjongen altijd online. Ja, dat is een heel actueel onderwerp. Wie er een soort ouder, wie er een soort belangstelling? Ja, wie een soort belangstelling. Het is altijd moeilijk om in te schatten van tevoren, maar het altijd even passen. Maar we hebben 2 jongen en we hebben een opkomst van ruim 150 mensen al wel. Over beide jongen, dus daar winnen we best tevreden over. Ja, want het weer net alleen van Jemskwallen, maar het weer van alle skwallen van Dokkinga College. Ja, alles kwam van Dokkinga, dus van HAVO, VWO en ik van de GT en ik van onze vakskwallen. Ja. Het is een soort, het is een actueel onderwerp waarschijnlijk. En het is waarschijnlijk net alleen voorbij, maar volgens mij zit ik een hele paar orden online, denk ik. Ja. Maar deze jongen die wie speciaal bedoeld voor ouders die bijna in de leeftijd hebben. Ja, die zitten bij hem op school. Dat is puberleeftijd die altijd online zit. Dat weer het doel, hè? Ja, dat weet wel. Wij hebben op het Dokkinga voor elke school hebben een ouderraad. En daar zitten mensen in. Daar praten we van alles mee. Van beleid tot wat houdt u bezig, waar zit u zwarren. En we komen eigenlijk in al die gesprekken ook altijd weer op opvoering. En wat maar we nou een squallen doen, wat kunnen ouders doen. En vanuit die gedachte hadden ouderraden elkaar voelen. Dus mij zien trein hebben een bijeenkomst doen, een soort brainstorm sessie. Met de specialist die we uitnodigen, Evelien Verburg. Dat is een mediacoach. En hebben een hele animeerde jongen hoorn van hoe zullen we dat nog verder brengen kunnen. En daar is uit voortkwam, laat u nou eens een aantal jong voor ouders organiseren, rondom opvoeren en online gedrag en wat de mobiele telefoon, maar ik zeg maar het gamen en zo een positiviteit brengen kan, maar ik wij was opvoeders om te denken kunnen. Zo hebben we dat instutsen. Ja, want die eigenlijk een onderzoekje die en dat ben je nou van hoe dat de gebruik van social media bij je op school bent. Nou, het onderzoekje wie een onderdeel van de jongen zelf, dat we in alle 2 klassen een vragenlijst aannemen en er ben zeg maar uitkomsten op de jongen zelf ben broekt om als spiegel voor ouders even dit zien aan te houden. Oké. En wat kwam daaruit? Highlights? Daar komt eigenlijk toch uit dat sociale media, het zei het al, het wordt sociaal. Het is de basis is toch hoe moeten je elkaar en hoe ga je vriendschappen met elkaar. En ook de jeugd is in die zin net zo volle oors dan dat je steeds maar in verbinding staan willen. Ik ben de jongen beide keren begonnen met een boekje van de chameleon. Ik even bij me. En het boekje van de chameleon, ja, dat is een tijd waarin dat ik opgegroeid ben. Een heel soort mensen van mijn leeftijd en ouder. En dat is net meer de wereld waarin dat dus jeugd opgroeit. Maar de online wereld is er wel. En de positiviteit van vriendschappen onderhouden via social media, dat is een heel wichtig onderdeel van hun leven op dit moment. Ja, want die site krijgt alle week een mediadeskundige, Evelien Verburg. Ja. En die wordt meer duiding, koer, hoe het gebruik van social media, gaming neemt. Je krijgt al. Wat zegt zij? Nou, zij should dus ouders wrakselen. Dus we hebben maar constateerd, wij zijn net alleen, er zijn op een heel soort plakken in den landen minder problemen rondom steeds maar online gebruik. En dat varieert van wanneer stoppen ze nou eens even met gamen, want er moet eten worden. En wat voor strategie is als ouder om op een goede manier met die ben geen oorlog in de tent voortdurend te hebben daarover. Maar eigenlijk dat wat gefaseerd aan te kondigen, zodat ben ik op die bij de etenstafel zitten. Dus heel praktisch. Maar zij shirt ook wel dat er excessen binnen. En ze shirt eigenlijk ook, ze had heel bot ook benadrukt van veroordeel net het bot. Dus shirt ook het positieve. En ik had er hele heftige problemen binnen. Houd de lijn bij die ben om het bespreekbaar te houden. En besteed er ook aandacht aan. Dus vrij je op een dag biedt eten net alleen wat haast je dienen, maar waar haast voetballen. Maar haast je het online ik nog wat mij maken. Wat leuk weer, wat net leuk weer. Haast misschien ik nog een leuk filmpje. Dus had ik ouders oproepen van meid het als onderdeel van een gesprek met die ben en gewoon iets wat er wezen mij. Ja, maar die hebben misschien wel heel snel de mening om te zeggen van houd hem op en lees aan de kant en dan is het klaar zelf. Maar ja, goed, zo werkt het natuurlijk net. Nee, en dat is precies wat Jonas zei. Dat zijn ouders ook. Heel veel ouders bekend wordt dat ze zei, hou op met die rotzooi. Ik zit er zelf niet op, ik wil er niks van weten. Nee. Direct ophouden. Ja. Nou ja, Evelien Verburg gaat dus wel voorhouden dat misschien een logische reactie is. Maar dat je daarmee eigenlijk misschien wel de door
dichtslaan van je bent, of dat gebeuren kan. Daar had ze eigenlijk van washouden. Dus ze zei wel, probeer wel die door iepen te houden. Probeer wel de ronde te houden dat het ben. Ook wanneer er zware problemen online zich voordoen. Dat je wel de lijn hebben en het gesprek omgaan kunnen. De BIM-ben die komen in de knoei omdat er online iets gebeurt. Ze worden vragen bijvoorbeeld om een foto die ze liever net delen, maar uiteindelijk wel door. Ja. En als ze dat soort problemen zien komen, wat kun je dan thuis doen? Wat kan op squallen erom dienen worden? En hoe kun je dan echt weer toch naast het ben staan om te helpen? Ja, want de BIM is natuurlijk een heel soort positieve dingen die van de social media, nou ja, niet helemaal, maar dan ben ik wel wat negatieve kant. Nou ja, jou het alleen maar van. En dan hebben we het over de sexting, shame sexting en nou, zelfs outpass en extortion. En dat zijn hele negatieve dingen die natuurlijk gebeuren. Want, wat zei ze daarvan? Of wat adviseren ze daar dan? Nou ja, wat zij zei, en dat voel wel wat deed in de zaal. Ze zei wel van dat, zeg maar, de zoektocht van Ben in deze leeftijd om seksuele ontwikkeling, wat wij misschien verhinnen na die het vanuit de kroeg in een steegje of zo even opzochten, met elkaar in het anonieme. Dat is iets wat er nou online gebeurt. En dat hoeft net per se verkeerd te werden. Alleen de risico's wanneer het verkeerd gaat, ben zo groot. Ja. Omdat het breder deeld worden kan. En daar had ze wel van wezen van, nou, sla dat net deer, maar nou, accepteer als ouders ook min of meer dat dat bestaat en dat er is. Maar veroordeel die Ben net. Dus als er al bijvoorbeeld een Ben is die een foto deelt had, wat misschien in eerste instantie zei, goh, dat is net handig. Zeg net van dat is nooit warmaten en dat is net handig. Want wat de essentie eigenlijk wijs maakt, is dat mensen die er misbruik van maken en die het letter werd terugsturen, dat is volle ernstiger eigenlijk. Ja. En laten we als maatschappij direct mee klam oplezen dat we die mensen die dat doen, die ter over een grens eigenlijk gaan, om dat dan breder te delen, laten we dat veroordelen. Maar laten we net alsjeblieft degene die het uit verliefdheid of wat voor motivatie dan ook maar een fout maakt, of is het een fout dan? Ja, daar maakt het eigenlijk wel hard. Dat is wat zij dus ook voorhouden had. Ja, dus het is best wel een ingewikkelde, ingewikkeld gedoe, zeg maar zeggen. Absoluut. Want het is echt heel leegdrempelig natuurlijk om heel snel en heel makkelijk via social media dingen te posten. Nou ja, dan sjort je weer op Twitter of ik zit het er nou, hoe makkelijk het is. En, dus dat is wel zeker iets van nodig om daar een beetje scherper te blijven en ergens ouder. Ja, zie hier op een gegeven moment kwam ze mij een model dat wie een wat wetenschappelijke benadering en die zei ik van goh, je net alleen naar de schermtier, dat is maar één van de elementen. Ja. Maar je ik naar sport, je ik naar spel. En je nou eens objectief naar die ben, wat is nou de balans in tiert? Ja. En zit net alleen maar te zien naar van hoeveel schermtijd eerder als het ware. Maar je naar de balans. Als een ben op een gegeven moment net meer naar de sportvereniging wil, want die had het eigenlijk te druk met het gamen. Dat ben signaal als ouder om te zeggen van nou maar eens even praten, want die balans is wat zoek. Ja. Dus let vooral als ouders ook op. Had ze eens voor Joen eigenlijk van goh, is die balans er goed? En meidje ben dan nog steeds de keuze om echt naar de front te gaan, echt naar de sport te gaan. En als dat ze is, dan kan ik een stukje schermtiert hoe je net op tier te zetten, maar je gewoon echt naar die balans in. Ja. Sliepen, het stekken gewoon. Ja. Dus hier een model van 4 S'en, daar gaat het eigenlijk over. Het is eigenlijk gewoon een soort bewustzijn proberen te creëren. Ik bij die BM, maar ik bij die zelf als ouder, denk ik. Ja. En in gesprek te blijven. Dat is eigenlijk wat je zegt. Absoluut, harder doorriepen. Ik wil je tegen, dank je voor de taaljachting. En heel graag. Een goed weekend. Ja, net minder. Mooie uitzending.